springen. Dat thuis zetter jorden weer opnieuw. Dus laat rot zich op en merk dokter van Ketchiks. Kom alle mensen helpen, gaat dus aan voor niks. Als vastelavond stop, dan wil ik door het leven gaan. De mensen zullen redden op mijn spijker staan. Als vastelavond stop, dan infecteer ik goed en klein. Het vastelavondsvirus kiest zodoende iedereen. Met mij als vastelavond dat er weer eens een gezond. Springt iedereen met vastelavond 3 dagen in het rond. Als vastelavond stop, dan wil ik door het leven gaan. De mensen zullen redden op mijn spijker staan. Als